Vandaag de Wodka Boys hebben de frisse passiecocktail. Bestaat vaak uit passievrucht, lekker zoet, lekker zomers. Iets wat jij verdient met de zomer. Nou, daarvoor heb je nodig een echte verse passievrucht. Een kwart stukje verse limoen. Natuurlijk wodka, van anders pineapple. En passievrucht siroop. Nou, dan gaan we nu beginnen met het uitpulken van de pitjes in de passievrucht. Daarvoor zie je heerlijk als je net rijpe, misschien zelfs overrijpe passievrucht hebt. Het rijpt wel heerlijk, gewoon passievrucht. Ook de andere natuurlijk. Wat belangrijk daarvan is, is zorg dat je passievrucht hebt met nog sap erin, dat je niet alleen droge pitjes hebt. Dan weet je dat je echt een goede cocktail gaat krijgen. Nou, daarvoor hebben we een kwart limoen nodig. Best wel uit. Lijkt al heerlijk. Nou, we gooien een 50 centiliter shot vodka erin. 50 centiliter shot Fernandez pineapple. En 25 centiliter siroop. Dat is wat sterker. Nou, met ijs in de shaker. Gooi ik het op erop. En gaan we hem shaken. Ja, daar heb je wel in. Nou, nu is hij wel klaar. Gaan we inschenken, daar zit automatisch filter in. Ik moet zeggen, als er een paar pitjes in je glas vallen, is dat geen ramp, want die pitjes zijn ook heerlijk. Zoals je ziet zijn er al een paar pitjes ingevallen. Toch. Heerlijk. Als je dit kon ruiken, heb je al zin in de zomer. Hier heb je dan de frisse passiecocktail. Ik ga even een slokje nemen. Heerlijk. Het is fris, het is lekker, het is zoet, niet te zoet. Het is echt eentje die je moet proberen. Het is de cocktail van deze zomer. Dat was dan Wodka Boys.